Nou, Beer, ik denk dat ze wel klaar zijn voor jou. Kan wel. Hallo. Hallo. Oh. Oh. Hoppa. Kom, let's play. Let's play. Kom. Ah, hallo. Hallo. Nou. Wij zijn kunstenaars, maar wij proberen te laten zien dat wij zijn eigenlijk allemaal beestjes. Oh. En wij moeten dicht bij de natuur terugkomen. Oké. Ik zou wel soms willen dier zijn. Ja? Ja. Wat voor dier zou u dan willen zijn? Nou, ik ben een haas. Oh, waarom? Omdat dat is mijn geboortedatum. Mijn beestje. Zo bijvoorbeeld Geddy is een draak. Oh. Ja. Nou, daar ben je klaar mee, Gerry. Ja, een draak is een eigenzinnige beestje. Ja. En die wil gewoon slapen en af en toe wakker worden. En dan als ze boos is, dan komt allemaal vuur uit. En jullie zijn dus een stel? Ja. En dus ook in, laten we zeggen, de kunst? In de kunst ook. Ja. En dat Marty Beer van Krek, dat is daar onderdeel eigenlijk van? Of? Ja, dat is eigenlijk wel een onderdeel, omdat wij vinden eigenlijk dat mensen de dieren misbruiken. En wij willen eigenlijk daar ook dan door middel van deze performances de aandacht voor vragen. En dit is de kleine kamer aan de zijkant van het huis. Oh. De deur klemt wat zeker? Zie je, en dit is een kamer. Dit is een Chinese ehu. En wat? Een ehu. Ehu? Ehu. Ehu. Ehu? Ehu. Ehu? En het is een Chinese viool. Is het niet gestemd. Muziek is ook een deel van onze performance en kunst en schilderen. En nou, dat is waar wij mee bezighouden. Ja. En we proberen iedereen tevreden te houden, voor ook de buren. Oh ja. Ja. Dat is nou een hele kunst zeker. Is heel kunst, ja. U komt dus uit Ierland, maar hoe bent u dan in Dokkum terechtgekomen? Ik heb al in mijn hoofd gedacht dat ik hier even gevochten heeft voor de Friese militair. In een ander leven. Oké. En dat heeft mij heel veel geld beloofd Ja. om te vechten. En de Friesen waren vechtlustige mensen. Oké. En de Kelten waren ook vechtlustige mensen. Ja. Vechtlustig? Nee. Ja, ze gingen heel vaak vechten. Ja, hè? precies. Vechten, Ja. En ja, ik kreeg helaas een ongeluk met het vechten. Ja. Afgelopen. Oké. Dood. En wanneer was dit ongeveer dan? Het is moeilijk om te schatten. Nou, 500 jaar geleden of zoiets. Zoiets, ja. Daar ben ik eigenlijk door onbekende energie hier naartoe gebracht. Oké. En deze mevrouw, die is ook een beetje Iers. En in dat andere lichaamvorm, we kennen elkaar wel. En daarom zijn we ook nu bij elkaar gekomen weer. Aha. Aha. Ja, nou, we zijn gewoon heel blij dat we hebben elkaar gevonden. Ja. En jullie kennen elkaar dus ook al uit het vorige leven? ja, er was een beetje afstand, omdat ik was een vrouw. Oh.
Ja, maar deze is een hele taaie. Dit was een man en ja, een heel taaie man. Dus dat vult elkaar aan. Wij vullen elkaar aan. Ja. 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 Ja, dat is wel... Het is net de 2 handschoenen, Ja, die passen in handschoen. ja precies. Ja, 2 handschoenen. 2 handen passen. Oh ja, oh ja, duidelijk. Ja, Ja, dus dat is een hand in een oude handschoen. ja, ja, Past helemaal goed en is heel, ja, ja, nou, zo moet het gewoon zijn. ja. Zo,